Is Misha Rachel MacNeil. Agus is Misha Hana MacNeil. Agus tro am lockdown. Bheith na tosacha dúlaach Facebook. Véal Clasrum weer noor. Nu de hoosig am lockdown, va carrotjen a kuur, tjachkra hoekums, voelen hoekum gra, en heel vissakum jedal in een clown, en heel vissakum kemame chickisk, en heel vissakum j-shorsa open, no j-shorsa ire veliet. So, wat me heen is Rachel die een smoensje, gebeurde geen peace kutje hoorschgeef. Agus, waar Rachel die een modern listening, ja, even nog rol. Maar leven, agus, maar experiments, agus rein sin Lodichen maar hulle schachten. Agus wij doen tours video's gaan kutjach. Tap livers on gang kur sin erst. Woon ik sin. Yay!